Mijn naam is Maaike Gerritsen en dit is mijn tweede roman, De Achterblijvers. En ik denk dat dit boek veel aandacht verdient, dat het een prachtige roman is over omgaan met verlies. Het gaat over een gezin die naar Thailand gaat ten tijde van de tsunami. Ze komen thuis met een gezinslid minder. Daarnaast is een ander personage iemand met zijn eigen verdriet. Dat is een tandarts en ook een forensisch odontoloog. Hij gaat naar de tsunami, naar Thailand om mensen te identificeren. Het is natuurlijk afschuwelijk als je dat als tandarts doet. Dat soort werk, maar het moet gedaan worden. En daarnaast heeft dit hoofdpersonage ook nog zijn eigen verdriet, want er is namelijk thuis van alles aan de hand. De tandarts en het meisje dat haar broertje verliest in een tsunami ontmoeten elkaar. En ja, ze beginnen eigenlijk samen het verlies te verwerken. En dat levert een hele bijzondere vriendschap op.